Hallo, fijn dat je luistert naar deze Gabriel Methode inspiratiesessie. Mijn naam is Marjolein Loderichs en vandaag praat ik met mijn collega's Judith Dens en Evelien van den Berg. Beide tevens Gabriel Methode coach en daarnaast hebben Judith en Evelien ook hun eigen specialiteit. En vandaag praten we over de kracht van het werken in een groep. Welkom Evelien en Judith, fijn dat jullie hier zijn en de moeite willen nemen om met mij hierover te praten. Jullie zijn werkzaam in de buurt van Hattem, hè? En jullie geven daar groepstraining, heb ik begrepen. Kunnen jullie er iets over vertellen, Evelien? Ja, misschien is het slim als we eerst nog even de kern van de Gabor-methode onder de aandacht brengen. Eigenlijk is de Gabor-methode opgebouwd uit drie pijlers. Het eerste is toevoegen, het tweede zijn de visualisaties en het derde is werken aan de achterliggende reden waarom je lichaam besloten heeft dat het een beschermlaagje nodig heeft in de vorm van vet, ja. Overgewicht. Nou, als je kijkt naar het toevoegen, dat gaat vooral over de goede voedingsstoffen toevoegen. Hmm. Mensen met een overgewicht die zijn vaak overvoerd, maar ondervoed. Dus wat de Gabor-methode wil, is dat je de goede zaken, de goede voedingsstoffen gaat toevoegen in je voedingspatroon in de vorm van lekkere salades. Waar het eigenlijk om gaat is de goede vetten. Mensen zijn altijd heel bang voor vet. Ja. En je moet eerder bang zijn voor suiker dan voor vet. De goede vetten zijn juist heel gezond. Mm-hmm. Ja, die heb je echt nodig voor je hormoonopbouw. Goede vetten, goede proteïne en eiwitten. En levend voedsel. Dat zijn de drie dingen van toevoegen. Ja. En als je dat stap voor stap heel voorzichtig doet, dan merk je dat je veel minder behoefte krijgt aan suikers en slechte dingen. Mm-hmm. En dat is ook leuk dat we dat ook inderdaad zien bij de mensen die bij ons in de groep zitten. Dat ze denken van, goh, ik heb echt zin in sla. En ik heb echt zin in een lekkere groene smoothie. In plaats eigenlijk van dat je een stappenplan volgt en het vervolgens jezelf op gaat leggen. Ja, het lastige is wel dat je het zelf moet gaan bedenken. Je moet zelf gaan zoeken wat bij jou past. Ja, wat jij lekker vindt. En, want we vinden het ook heel belangrijk dat het lekker, leuk en makkelijk is. Ja. Ja, het is niet een strak plan wat je krijgt. Zo van, dit is een dieet. Hè, dus zoals normaal diëten werken. En dat moet je volgzaam gaan volgen. Nee, bij de Gabor-methode ga je zelf bepalen wat je gaat toevoegen. Wat bij jou past, wat jij lekker vindt in jouw tempo. Dus mensen hoeven geen strak dieetschema te verwachten als ze bij jullie in een groep meedraaien. Absoluut niet. Nee. Absoluut niet. Nee, wat wij doen is dat we in de groep dus wat voorlichting geven over hoe je kunt toevoegen. Dan ontstaat als vanzelf ook een uitwisseling van hoe je dat dan in de praktijk kunt doen. Mm. En dat doen we ook iedere keer wel, dat we het er even over hebben van wat je kunt toevoegen, hoe je dat kunt doen. En dan gaan we weer heel snel door naar het volgende punt, wat heel belangrijk is, hè, als basis van de Gabriel. Nou, dat was jij aan het uitleggen eigenlijk, hè, Evelien. Ga er maar mee door. Ja. Nee, het volgende punt waar de Gabriel-methode op gebaseerd is visualisaties. Je wil voor jezelf een soort letterlijk beeld maken van waar je naartoe wil. Ja. Wat het doel is van je. Waarom is dat belangrijk? Waarom is dat eigenlijk belangrijk? Ja, het is eigenlijk net alsof je al je cellen in je lijf een soort letterlijk plaatje geeft van zo moet het worden. Ja. En het grappige is dat je ook ziet dat mensen zo gaan worden. Ja. Er zijn verschillende voorbeelden van. En en op de website kun je hele mooie voorbeelden vinden die jij onder andere Marjolein en onze andere collega Desiree Manders hebben opgenomen. En die kun je daar kopen en daar kun je mee aan de slag. En dat werkt ontzettend fijn. Ja. En dat zijn de visualisaties, maar dat zijn algemene tapes, zeg maar, waar je naar kunt gaan luisteren. Judith is therapeut, orthopedagoog ook een therapeut, en is gewend om individueel met mensen te werken. En zij kan, wat we bij de groepsessies doen, dat we in ieder geval in de eerste instantie ook één individuele sessie aanbieden bij Judith. Mm-hmm. Want Judith is gewoon heel sterk in het individueel werken met mensen en
nou eigenlijk heel snel de diepte in te gaan. Mm-hmm. En zij maakt ook gebruik van hypnotherapie, wat eigenlijk ook een soort visualisatie is. En vertel. Ja. Ja, ik zal het heel kort even uitleggen. Het gaat net even een stapje verder dan het visualiseren. Met hypnotherapie gaan we samen kijken waar wil je eigenlijk afscheid van nemen. Dus dat is opruimen van oude patronen. En we gaan samen beschrijven, formuleren waar wil je naartoe. Wat voor gedrag wil je, heb je voor ogen, hoe wil je je voelen. En door dan onder hypnose te gaan, wordt je onbewuste wordt in die stand gezet om te gaan opruimen en om te gaan creëren dat wat goed is voor jou. En dat doe je natuurlijk niet in een groep, dat is heel persoonlijk. Ja. Ja, veel mensen zijn bang voor hypnose. Ja. Want dat heeft alles te maken, dat is even mijn kant erin bij dit verhaal, omdat het alles te maken heeft met de vorm van hypnose waar wij veel mee te maken krijgen via televisie. Ja. Dat heet stagehypnose, dat heeft niets te maken met hypnose die therapeutisch gebruikt wordt. Ja, waar Judith het over heeft, is een therapeutische vorm van hypnose waarbij je eigenlijk direct communiceert met het onderbewustzijn, dat voor 90% uitmaakt wat je doet. En op het moment dat je daar dan veranderingen in aanbrengt, dan krijg je dat je als vanzelf, het als vanzelf deel, andere keuzes gaat maken. Omdat nou eenmaal de informatie op basis waarvan je de keuzes maakt, dan veranderd is. Dat is het verschil. Ja. Oké. Laten we daar maar bij houden. Want anders kunnen we daar hier kunnen samen een uur over praten. Een aparte sessie aan besteden. Ja, en het derde punt, dat vinden wij het meest belangrijke punt, is dat we in de groep technieken gaan aanbieden en aanleren hoe je bij jezelf de oorzaak achter je overgewicht gaat ontdekken en opruimen. Ja, en we zetten dus in beweging dat je daar elke dag aan gaat werken. Dat je elke dag iets doet om jezelf in de goede stand te zetten. Zo noemen wij dat ook. Elke dag, en soms is dat ook wel meerdere keren op een dag, is het nodig. Ja. Dat je de stress die je ervaart, dat je die uitzet. Dat je dat achter je laat. Ja. En om daarmee te beginnen, om zo'n gewoonte te maken en om dus bewust te worden van wat je gedurende de dag eens meemaakt aan stress. Om daarnaar te kijken, om dat te gaan voelen. Nou, dat is voor veel mensen, hebben wij gemerkt, is dat best lastig, best vreemd. En ja, wij hebben ervaren dat als je daarmee begint in een groepje, dat je met anderen daar nog een beetje onhandig in bent, daar nog een beetje schuchter in bent. Als je dat in een groep doet, dan is dat heel stimulerend. En daar waar de een dan een keer wat moediger is of wat opener is en dus ervoor open staat om samen als voorbeeld te dienen, nou, dan kan een ander daarnaar kijken en ervaren van hey, dit lijkt eigenlijk wel een beetje of misschien wel een beetje meer op wat ik ook zal ervaren. Mm-hmm. Hey, er gebeuren hier wel mooie dingen. Ja. Laat ik me er toch ook maar eens voor gaan openstellen. Ja. Dat is het mooie van een groep. Dat je van elkaar kan leren. Dat je geïnspireerd kan raken door een ander. En dat als jij een keer er even niet open voor staat, dat een ander er wel voor open staat. Mm-hmm. En dan ben je er toch wat van op. Wat ik me kan voorstellen, wat de meeste mensen er tegenaan lopen, is dat wij stelselmatig over hoeveel decennia's lang geprogrammeerd zijn met te denken dat het gaat om calorieën erin, calorieën eruit. Dus dat wat je eet stopt in je mond, dat komt allemaal op je lijf. Terwijl wij weten, als je lijf niet in de spaarstand staat. Als je in de spaarstand staat, in de vetopslagmodus, dan klopt het dat alles wat je eet wordt onmiddellijk opgeslagen. Maar dat is niet zo als wanneer het lichaam niet in die vetopslagmodus staat. In principe zou je dan kunnen eten wat je wil. In principe wel. In principe. Maar goed, dat geldt ook niet. Want dat weten we ook. Dat is ook weer een ander verhaal. Daar gaan we ook niet verder op in voor nu. Voor nu gaat het vooral over de kracht van Judith en Evelien in het bijzonder. En Judith is orthopedagoog en therapeut. En Evelien is klassiek homeopaat. Vanuit jullie kunnen ook de groep begeleiden vanuit de inzichten die jullie met jullie meebrengen.
Kun je daar iets over vertellen wat jij kan inbrengen als klassiek homeopaat bijvoorbeeld in zo'n groepsverband? Hoe zie jij dat? Ik ben meer van de exacte kant misschien. Ik kan wat uitleggen in de groep over hoe bepaalde processen in je lijf functioneren. Het effect van stress op je hormoonhuishouding. De hormoon cortisol kan ik uitleggen. Het belang van goed slapen. Het belang van een goede darmflora. Nou, daar heeft onze collega Frederik al iets leuks over verteld. Of dat gaat ze misschien nog doen. Ik weet niet wat de volgorde is. Ja. Dus dat soort dingen, dat is meer, dat is natuurlijk van nature mij, of vanuit mijn beroep, mijn insteek. En van nature heeft Evelien iets ontzettend verzorgends, gezelligs. Dus als mensen bij ons komen voor de bijeenkomst, dan heeft Evelien er altijd voor gezorgd dat het er allemaal heel gezellig uitziet. Dat de kachel brandt. Als koud is dan. Ja, in winter. En er is altijd iets. Het heeft altijd iets moois gemaakt om te eten. En dat is dan natuurlijk helemaal verantwoord. Volgens de principes van het gezonde toevoegen. En dat vinden mensen zo fijn. Ja, om zo ontvangen te worden. Ja, ja. Maar waarom is het nou zo essentieel om die kennis te hebben die je net aangeeft, Evelien? Nou, dat je een beetje snapt hoe het werkt in je lijf. Dat je een beetje inzicht krijgt van als jij iemand bent die nooit goed slaapt en misschien zelfs om fysieke redenen last hebt van slaapapneu. Hè, dat is dat je 's nachts een paar keer wakker schrikt omdat je bijna stikt. Als je in de gaten krijgt dat die fysieke klachten mede oorzaak zijn van je overgewicht, dan weet je waar je aan moet gaan werken. Dan weet je dat je er wat aan kunt doen en hoe. Ja, kennis is belangrijk om iets te kunnen bevatten. Je moet iets kunnen bevatten voordat je kan begrijpen. En als je het begrijpt, dan kun je het ook gaan toepassen. Hè? Ja. Vandaar dat we ons kennis meegeven. Ja. Vooral ook omdat het niet iets is wat we op school leren. Nee. We vinden er van alles van, maar wat we ervan vinden komt meestal uit bladen of wat er op televisie gezegd wordt. Ja. Ja, of dat allemaal klopt, is maar de vraag. Nee. Nou ja, wij vinden een heleboel dingen niet kloppen. Met name de overtuiging die je van de media meekrijgt dat afvallen alleen maar kan door meer gaan bewegen en minder gaan eten. Ja. En natuurlijk is meer bewegen hartstikke gezond en je gaat er zeker fitter van voelen en minder eten. Nou, dan maakt het nog wel uit wat je dan gaat eten. Ja. De diëten die gaan calorieën tellen. Ik zeg altijd, 300 calorieën Fanta is heel iets anders dan 300 calorieën broccoli. Ja. Dat, als ik dat zo zeg, dan denkt iedereen, natuurlijk. Maar daar wordt in diëten vaak niet rekening mee gehouden. En daarnaast, zodra je gaat diëten, zet je vanuit een gevoel van, ik mag het niet. Stress. Veroorzaak je stress. En stress, zet je vetknop aan. Daarom. En dat willen we niet. Dat willen we niet, nee. En Jut, orthopedagoog en therapeut. Ja, ik heb als rode draad in al het werk wat ik doe, dat ik mensen wil meegeven dat ze zoveel zelf kunnen doen om zich goed te voelen. Mm-hmm. Dat je, kijk, er zijn natuurlijk dingen in je leven waar je geen invloed op hebt. Maar daar waar je wel invloed op hebt, hoe je je voelt, hoe je omgaat met stress. Daar zijn zoveel mooie technieken voor om die te leren en om die toe te passen. Hè? En elke dag weer en gedurende de dag door. Dat is mijn... passie. Dat is mijn passie, ja. Het klinkt zo misschien wat overdreven, maar... Ja, ik vind dat echt ontzettend mooi om te zien hoe je mensen daarvan bewust kunt maken. Dat ze hun eigen... innerlijke kracht hebben. Ja, dat ze hun innerlijke kracht leren kennen en daarmee aan de slag te gaan. Hoe kun je een heel praktisch voorbeeld geven wat het betekent als ik bij jou kom en je gaat mij iets leren. Wat ik, een van die dingen die je dan elke dag zou kunnen doen. Wat kan ik dan bijvoorbeeld doen? Wat wij bijvoorbeeld in de groep al aanbieden om daarmee aan de slag te gaan, is via EFT stress bij jezelf te reduceren. EFT is een instrument om je emoties te onderzoeken en om die te laten verdwijnen eigenlijk, om die op te laten ruimen.
Dat is een techniek die wij aanleren. En wat wij merken is dat, dat mensen dan terugkomen en echt zeggen van, ja, ik had een stressmoment en ik ben dat gaan doen. Ja, en het lukte nog helemaal niet precies goed. En ik denk dat ik het nog niet helemaal onder de knie heb. Maar het hielp me al zo om rustiger te zijn. Waardoor ik de situatie heel anders toch kon bekijken. Daar waar ik vroeger op een bepaalde manier zou hebben gereageerd, heb ik dat nu zoveel beter gedaan. Ja. Nou, dat is natuurlijk al heel erg fijn als mensen dat... Dat ervaren. Dus je biedt iets aan wat iemand ook werkelijk kan inzetten in het moment om iets te veranderen. Ja. Want daar gaat het eigenlijk over. Ja. Nu, het doel van onze groep is ook dat we de mensen zelfredzaam maken. Ja. Wij willen ze niet afhankelijk maken van ons. We willen ze allerlei techniekjes aanbieden waarmee ze zelf aan de gang kunnen. Ja. We merken dat ze het wel heel fijn vinden als ze toch af en toe weer eventjes door ons geruggesteund worden en weer even de goede kant op worden gezet. Maar onze bedoeling is eigenlijk dat je zelf je regie leert pakken. Ja, en zelf verantwoordelijkheid. Ja, je zou het eigenlijk dus zelfs discipline kunnen noemen. Mm-hmm. Hè, dat je je aanleert. Hè, dat je dus de discipline gaat opbrengen elke dag weer om goed voor jezelf te zorgen. Ja. Om jezelf in die goede stand te zetten. Hè, en dan is dus discipline is geen negatief woord, maar een stimulerend. Eigenlijk een heel stimulerend, mooi woord. Van je hebt besloten, ik ga goed voor mijzelf zorgen. Ja. Hè, en dat is op het gebied van goede voeding tot je nemen. En op het gebied van hoe je je voelt. Ja. Ja, je kunt het eigenlijk zien als, kijk, als je een computer niet onderhoudt, dan loopt die helemaal vol. Hè? Dan heb je misschien, stel je voor dat je een nieuwe computer uit de jaren 80 zou hebben, die nog WordPerfect heeft draaien en noem maar op. Geen nieuw besturingssysteem, alles blijft wat het is. Dat functioneert niet meer nu. Nee. Mm-hmm. Dus dan kun je steeds op hetzelfde knopje gaan drukken en dan verwachten dat er een andere reactie van je computer komt. Dat gebeurt dus niet. Nee. En dus eigenlijk wat jullie aanbieden is, hoe ga je nou om met dat systeem wat jij bent? Ja. En hoe onderhoud je dat nou op zo'n manier dat het lichaam ook weer gezondheid kan uitdrukken? Ja. Want eigenlijk drukt het geen gezondheid uit. Nee. We leren de mensen om goed voor zichzelf te zorgen. Zowel van de buitenkant. En vanuit onze maatschappij zijn we wel gewend om voor onze buitenkant te zorgen. Ja. Maar vooral, wat we niet gewend zijn, is om ook goed voor onze binnenkant te zorgen. Ja. Hoe je denkt, hoe je voelt, hoe je emoties zijn. Ja. En door deze technieken... door die aan te bieden, leer je, krijg je handvatten om daarmee aan de gang te gaan. Ja, want ik kan me voorstellen dat als luisteraar dat je denkt, oh, discipline, maar hoe kan dat nou? Want overal in het boek van John Gabriel staat, het gaat als vanzelf. Ja. Als vanzelf en discipline gaat toch niet samen? Zijn wij het daarmee eens? Nee, daar zijn wij niet mee eens. Maar hoe kun je nou dat als vanzelf zien, als je toch ook het woord discipline erbij combineert? Ja. Want hoe zit dat dan? Nou ja, en misschien een heel leuk voorbeeld van iemand die ik begeleid heb. Die sprak ik laatst nog weer. Hadden we een sessie samen. En zij vertelde over hoe het met haar ging. En dat was ook waar ze het meteen over wilde hebben. Met hoe zij zich voelde. En nou, er gingen een aantal dingen langs. En nou, ze is al een hele tijd is bezig geweest om dingen op te ruimen bij zichzelf, om dingen te veranderen. En nou, ze constateerde dat het heel erg goed met haar ging. En daar ging ze uitgebreid over uitweiden, hè, met haar partner en de relatie met haar kinderen en met haar werk en de omgeving om zich heen. En toen was het uur was bijna om. En toen vertelde ze en passant, oh ja, ik ben 13 kilo afgevallen. En dat was dus bijzaak, was dat geworden. Ja. Dat was helemaal niet wat ze met mij wilde delen. Het is als vanzelf is dat gebeurd. Ja, dus als ik het goed begrijp, krijg je een reactie doordat je andere dingen verandert. Hè, en daar komt eigenlijk de stress vandaan, waardoor je lichaam in die vetopslagmodus gaat. Dus op het moment dat je die verandert, dan ga je als vanzelf de kilo's kwijtraken. Maar het is dus kennelijk helemaal niet je focus. Nee. Eigenlijk is het afvallen de bijwerking van deze methode. Ja. Het is niet de kern.
De kern is aan jezelf werken. En dat kost soms best inspanning. Ja. Het is niet, ja, soms is het helemaal niet makkelijk. Ja. Om jezelf in de goede richting te zetten. Nee, zeker niet als je al ouder bent. En je hebt dan bepaalde patronen heel vaak herhaald. Die zijn gemakkelijk. Mm-hmm. En als je iets nieuws... Een mooi voorbeeld is, als je je armen op een bepaalde manier over elkaar heen slaat, voelt dat natuurlijk. En op het moment dat je het andersom moet doen, voelt het ineens onnatuurlijk. En daar praten we over. Dus moet je dat oefenen. Ja, en als je dat inslijt, dan op een gegeven moment denk je van, dat denk ik dan anders. Ja. En wat ook wel leuk is, is als je dan met een groep werkt, dan brengt iemand iets in van waar diegene druk mee bezig is geweest, hard aan heeft gewerkt. En dat de ander dan iets heeft... Oh ja, die methode hadden we ook nog aangeleerd. Helemaal vergeten. Hè? Wel eerst met enthousiasme daarna geluisterd en bedacht. Ja, dat ga ik doen. Mm-hmm. En vervolgens, dan lukt het niet om dat in je patroon in te passen. Ja. En dan word je er weer aan herinnerd. Van. Ja. Dus, je houdt elkaar scherp. Ja. In een groep. Ja. Ja, je houdt elkaar scherp en... je leert van elkaar. Het is een mooi proces om te zien hoe dat gaat. Wij leren ook heel veel van de groep, trouwens. Ja. Dingen die voor ons als vanzelfsprekend zijn, dan denk je, dat hebben ze toch weer moeite mee en omgekeerd. Ja, ik vind het geweldig wisselwerken. Ja. En wat dus het mooie van werken in een groep, is dat het een hele een goede start is om op deze manier... ermee bezig te zijn. He, doordat je in een groep zit, begin je rustig aan een nieuwe manier van in het leven staan eigenlijk. En ga je eraan wennen om naar jezelf te kijken, om te gaan voelen. En er zijn ook mensen die geven de voorkeur aan om individueel te werken. Die zijn misschien ook wat meer gewend om al... naar zichzelf te kijken. En die hebben zoiets van, ik heb een groep niet nodig. Ik ga meteen zelf wel in de diepte. Maar onze ervaring is echt dat voor heel veel mensen kan het een fijne start zijn. Mm-hmm. Het leuke is, omdat we de groep samen draaien, is dat Judith is wat aan het uitleggen. En dan zie ik bij... een van de deelnemers een bepaalde reactie. En daar kunnen we dan weer op ingaan. Of ik vertel wat en Judith zit weer wat bij een ander. Dus dat is heel mooi hoe je met z'n tweeën zo'n groep kunt begeleiden. Ja. En laatst hadden we ook iemand die zat met een probleem. En ik zei van, misschien is het slim als je nu even in deze fase even een individuele sessie met Judith afspreekt. Ja. Weet je, dan kun je weer even wat persoonlijker, dieper op iets ingaan. En dat werkt heel mooi eigenlijk. Dat gaat heel natuurlijk. Ja. Maar er zijn ook mensen die inderdaad heel graag meteen individueel beginnen. En dat moeten ze dan ook vooral doen. Mm-hmm. Bij een coach die ze aanspreekt. Mm-hmm. Ja. En dat kan een van ons zijn. Maar dat kan ook een van onze andere collega's zijn. Of misschien kom je nog iemand anders ergens tegen. Dat maakt niet uit. Maar ga lekker aan de gang. Ja. Ik kan me ook voorstellen dat juist omdat in deze maatschappij ons wordt geleerd dat hele calorieën gebeuren. Hè, en we functioneren allemaal in relatie tot een omgeving. Als die omgeving dat niet hetzelfde ziet als de Gabriel-methode en je komt enthousiast van je bijeenkomst thuis. Dat soms de omgeving kan tegenwerken om die nieuwe manier te integreren. En dan kan ik me inderdaad voorstellen dat het heel fijn is als je samen in een groepje bent. Zodat je wel weer kan... Het is een paradigma. Hè? Ja. Paradigma betekent gewoon hoe kijk ik naar dingen. En we hebben een paradigma gehad. En misschien wel nog steeds in deze samenleving. Die eigenlijk gewoon niet overeenstemt met hoe het lichaam functioneert. Zo simpel is het. Nee. Dus ons denken is daarop gebaseerd. En dat kom je natuurlijk tegen. Ja. Ik heb wel eens iemand gecoacht die dan al weet ik hoe lang met de Gabriel-methode bezig is. Maar ook een zware historie heeft. Zware trauma's. En dat lichaam was nog niet bereid om de kilo's los te laten. Dus dat kan een tijdje duren. Dat kan zeker een tijdje duren. Dat zien wij ook in onze groep hoor. Ja. We zijn nu de laatste groep waar we mee bezig zijn. Die is in november gestart. En het grappige is dat je bij iedereen ziet dat ze zich veel fitter voelen. Mm-hmm. Veel energieker voelen. Geen vreetbuien meer hebben. Of heel af en toe nog. Maar ze vallen nog niet af. Dus er is, en dat is aan de ene kant heel frustrerend, dat ze van, ik ben al toch zo goed bezig, waarom val ik niet af?
Maar aan de andere kant is het ook weer mooi, is dat bij anderen zien van, hé, bij anderen gaat het ook zo. Ja, dat is een hele belangrijke, ja, wat je nu zegt. Ja. Ja. En ook, dit, ja, als je gaat kijken naar wat je net beschrijft, je zegt, vreedbuien gaan weg. En wat zei je, zijn nog iets? Oh, ze voelen zich fitter. Ze voelen zich veel beter, fitter. En fijner. Ja. Die verandering is eigenlijk veel essentiëler, ja, dan de kilo's eraf. Want als, absoluut, je kilo's eraf zijn en je hebt nog steeds vreedbuien, ben je nog steeds niet gelukkig, nee, in je hoofd. Nee. Dus de veranderingen laten zich veelal eerder zien in andere dingen voordat, ja, het lichaam het volgt. Hè? Het lichaam, ja, volgt eigenlijk het laatste. Ja, ik vind het ook heel mooi om te zien. Je gaat eigenlijk alle fronten ook opruimen. Mm-hmm. Je gaat patronen die je hebt, die ga je veranderen. En wat ik zie bij mensen is dat ze vaak ook gewoon praktisch dingen gaan opruimen. Of in huis. Dat ze in hun dagelijks leven ook dingen anders gaan doen. Roer om, opruimen. Voor zichzelf gaan staan. Ja, mooi. Hè? Van, ja, wat heb ik nodig? Wat voelt, ja, voor mij goed? Het is leuk om, dat te zien. Ja, ik kan me voorstellen. Ja, we zien... Als je neus maar de goede kant op staat, hoef je alleen nog maar door te lopen. Ja, precies. Ja. En dat gebeurt ook echt. En, ja, en het leuke van in de groep zitten, dat je af en toe moet je iemand weer even een beetje bijsturen om die neus de goede kant op te zetten. Ja. Ja. En dan maar gewoon doorgaan, ja, waar je mee bezig bent. Ja. En dan wordt in één keer als bijzaak, raak je kilo's kwijt. En dat is natuurlijk wel ons, hè, de meeste mensen vinden dat toch wel het allerbelangrijkste. Maar als je ze vraagt op de man af of op de vrouw af. Ja, dan het opruimen en je beter voelen. Dat geeft al zoveel winst. Dat ze zeggen van, ja, ook al val ik niet af. Ik heb hier al zoveel aan gehad. Ja. Aan deze sessies. Ja. Dat is het afvallen, dat komt wel. Het afvallen, dat komt. Ja. Ja. Want dit is natuurlijk geen korte termijn aanpak. Nee, het is zeker geen korte termijn aanpak. Nee. En dat is voor heel veel mensen misschien een beetje lastig. Omdat we ook in een samenleving leven waarin we snel resultaat willen. Ja, het is geen methode van 6 kilo in 6 weken. Nee. Het kan misschien soms wel jaren duren. Ja. Zou dat kunnen? Dat zou best kunnen. Maar dat hangt aan je eigen tempo af. Maar ook aan jouw eigen bereidheid om eraan te gaan werken. Ja. Mm-hmm. Ja. Ik heb eerlijk gezegd in het begin ook bijna met mijn handen over elkaar zitten wachten van, nou, waarom gebeurt er nou niks? Ja. Maar je moet wel aan de gang. Vooral als je wat dingen hebt gedaan. Je hebt aan jezelf gewerkt. Je hebt een aantal dingen opgeruimd. Je hebt een aantal dingen wezenlijk veranderd. Dan denk je, nou, laat me komen. Of laat me gaan. Ja. Die kilo's. Maar dan blijkt er gewoon nog weer iets te zijn waar je aan hebt te werken. Ja. He, en dan is het weer zoeken. En als je dat dan weer gevonden hebt, nou, dan ga je daar weer op focussen. Ja. En dan blijkt het bijvoorbeeld, he, dan blijk je wel genoeg te hebben opgeruimd. En dan gaat het wel gebeuren. Ja. Dus maar het is een moment dat het klikt. Ja, maar het kan net zo goed zijn dat het nog steeds niet goed is. Dat er nog meer opgeruimd moet worden. En dat is natuurlijk voor iedereen verschillend. In welk tempo. Het gaat. Ik kan me voorstellen dat ook frustrerend kan zijn. Ja. En daarom is het misschien zo fijn om het dan weer goed te doen. Ja, absoluut. Zodat je elkaar weer even hard onder de riem kan steken. Ja. Nou ja, ik denk dat de combinatie gewoon geweldig is. Dat je, dat je en in een groep, maar ook nog individueel, nou, in dit geval dan bij Judith vooral. Ja, die heeft gewoon de gave om in hele korte tijd heel diep met iemand door te vragen. Dat iedereen denkt, ik wil graag naar de kern. Waar het echt om gaat. En, nou, en de oorzaak is niet eens zo heel belangrijk. In de zin van dat je daar uitgebreid naar moet gaan kijken. En daarom moet gaan huilen. Maar het kan soms wel heel fijn zijn om inzicht te hebben. Van, oh, zo is dat ontstaan. En dan is het vervolgens, heb ik zo ervaren, het meest effectief om dan voorwaarts te gaan. En van hoe kan ik dit nu gaan opruimen? Hoe kan ik dit uit mijn systeem krijgen? En hoe ga ik vervolgens hier elke dag op een goede manier mee om? Ja, want eigenlijk wat hier gebeurt met de GBO-methode is niet, je gaat afvallen. Nee, je gaat de strijd oplossen. Waardoor dat lichaam zo, het is eigenlijk een soort strijd met dat lichaam. En wat doen we? We zitten dat lichaam af te kammen. En oh, je bent niet mooi genoeg. Dus ja, eigenlijk is er zoveel strijd gaan. En nu praat ik echt uit eigen ervaring hoor. Want ik denk als ik terugkijk naar mezelf. Ik kwam uit een gezin waarin mijn moeder altijd aan het lijnen was. Mijn zus altijd aan het lijnen was. Uiteindelijk heb ik het ook gewoon gekopieerd. En ik ben helemaal gek van. Mm. Dus wat me
bij de Gabriel mij, waarom ik ben de Gabriel methode coach geworden, is vooral het loslaten van de strijd. Mm-hmm. En weer in vrede zijn met jezelf en het lichaam. En dat is uiteindelijk het effect hiervan. Ja, ik kreeg, toevallig kreeg ik een... Kreeg ik een mailtje van iemand die mij schreef. Het voelt echt, ik heb het even hierop geschreven. Het voelt echt supergoed om meer bewust te worden van mezelf. En het hoe en waarom we iets hebben ontwikkeld. En dat we dit ook kunnen veranderen. Of gewoon accepteren. Ja, heel mooi. En dat is ook zo'n mooie. Hè? Je hoeft ook niet altijd alles te veranderen. Accepteren, dat kan ook al zoveel rust geven. Ja, als er weer ruimte. Ja, ruimte. Nou, als Judith en Evelien jou inspireren, ga alsjeblieft naar de Gabriel-methode om te kijken wat zij voor jou kunnen betekenen in jouw proces. Hun cursussen worden gegeven in de buurt. In Hattem? Ja, in de buurt van Zwolle is dat. In de buurt van Zwolle. Dus mocht je in het oosten wonen, dan weet je nu waar je terecht kunt. Ja. Willen jullie nog iets zeggen ter afsluiting? Nou, ik weet het eigenlijk niet. Nee, ik zou het goed niet weten. Nee, het is goed zo zeggen wat je wilde zeggen. Ja, hoor. Oh, ja. Nou ja, we kunnen nog uren doorpraten. Ja, maar dan komen ze maar een keer gezellig bij ons langs. Ja, doe dat vooral. Dus bij deze heel erg bedankt voor het luisteren. En tot de volgende keer. Dankjewel.